De een vindt het een bedrijf dat ondanks problemen nog succesvol kan zijn. De ander spreekt van een fiasco en vindt dat er zo snel mogelijk mee moet worden gestopt. Ik heb het over het warmtebedrijf Rotterdam. Het warmtebedrijf Rotterdam is in 2006 opgezet om restwarmte van bedrijven uit de Rotterdamse haven te gebruiken voor het verwarmen van huizen en bedrijven in de omgeving. Maar het project is nooit een succes geworden. Olieconcern Shell deed mee aan het begin van het project, maar haakte al snel af. Het aftappen van warmte bij de raffinaderij bleek te duur te zijn. Afvalverwerkingsbedrijf AVR kwam voor Shell in de plaats. Maar in het contract met AVR verplicht het warmtebedrijf zichzelf warmte af te nemen tegen een hoog tarief. En daardoor ontstonden er verliezen van tientallen miljoenen euro's. De gemeente Rotterdam heeft tot nu toe bijna zo'n 74 miljoen euro in het warmtebedrijf gepompt en staat garant voor een lening van 104 miljoen euro. Al een paar keer is geprobeerd het warmtebedrijf vlot te trekken. In 2016 werd bijvoorbeeld voorgesteld om een leiding naar Leiden aan te leggen. Met NUON zijn toen afspraken gemaakt om voor 13.000 woningen warmte te gaan leveren. Maar opnieuw ging het mis, want vandaag de dag is de aanleg van de leiding nog steeds niet gestart. En het is maar de vraag of dat ook echt nog gaat gebeuren. Op dit moment wordt er naar verschillende oplossingen gekeken. Alsnog een leiding aanleggen naar Leiden. Of kan de GasUnie, die al een pijp aanlegt naar Den Haag, een leiding doortrekken naar Leiden? Moet het warmtebedrijf zich alleen op de stad Rotterdam richten? Of misschien gaan samenwerken met een paar gemeenten in de nabije omgeving? En een laatste optie is ook, moet het warmtebedrijf gewoon helemaal stoppen? Alle scenario's worden nu uitgewerkt en in het najaar wordt dan de knoop doorgehakt wat er gaat gebeuren met het warmtebedrijf Rotterdam.